Nou, goeie. Goeie. Wie jou aan het waan? Ferdi. Ik ben wat Ferdi, ja. Het koe even deze dag. Nou ja, maar shit, zit je er mooi bij. Ja. En ik hier mooi in de grondverf zetten en alles al behandeld en alles. En ik denk, met nou even aanlaken. Waarmee die? Vind je het natuurlijk leuk om te dwaan? Er zijn nog leukere dingen, maar het jet er wel bij. En, je hebt wel eer van je werk, nou. Je hebt wel eer van je werk, dus je maakt je wat. Nou, en je toont dat mooi naast. Nou, net zie je. Je kunt eerst even skin maken, alles. De hele tempel. Boeten om en nou even de puntjes op hier. Ja. Ja. En ben je nog aan het werk of ben je uit het werk? Nee, ik ben er geluid, ja. Ik ben gepensioneerd, ja. Oh. En hier. Precies een hier ongeveer. Ja. Ja. En bevalt het? Zeker, heel goed. Ja. Nou, 12,50 in de bouw werkt, hou even. Nou, dus dat mag je wel een keer ophouden natuurlijk. En, Maar het zwarte gatten, dat ze dan zeggen dat er dan komen kindjes. nee, we hebben mijn zoon het boerderij in Broek Zuidkart, dus daar kunnen we ze uitleven. Nou, dus nee, verveel me net. En hier thuis nog nog met de walbeschoenen in de gang en de putsies. En, nee, dat verveel me net. En ik hier een hele mooie baan bij Verwijn, dat is geweldig, want de leerst hier een leerling, ik had een leerling begeleid. Oh ja. En het leerst wie dat altijd, nou, die boetlosse jongens, nou, die prachtig. Ja? Ja, corona heeft een beetje route tegen gegooid toen. Maar die jongens, dat is geweldig. Hier zijn alle oeren bij. Eritrea, ja, Irak, ik haal alles nog hand. Nou. Oh ja, maar en die kwam dan het vak leren bij je? Friesland College zie ik dan. Dan ben ik 3 dagen begeleid ik die jongens daar. Oh ja. En dan gaan we de bouw op en dan en zulke dingen meer. En dan, ja, dat is geweldig. Ja. Vooral de taal wie altijd al. Nou? Ja. Plus die kon mooi in de land dat ze waar komen. Als die in Irak heeft, die ben enorm pinter. En die Eritreërs zeiden van ja, maar die waren het niet steeds. Ze hart tussen ik net. Maar ze dat mij wel weten. Want dan zei ik, snapt het? Ja, zei hij. Maar dan snapt het net. Dus dan moest ik het net nee. Nou? En dan ik zou even een kistbuit pakken en de kistbuit uit de auto. Nou, dan ging de auto en dan kwam er later gewoon. Maar ik zei dat ding in kistbuit. En ik zei waarom zei ja. Mooi toch? Maar hij heeft een hele mooie tijd gehad. Ik heb altijd jongens opgeleid en begeleid. Maar die boetelanders vond ik ja, geweldig. En ik heb wel hele duidelijke afspraken met die jongens. Dus ik bied de strenge leermeesters zijn die dat bij mij en hoe op school ligt. Dus ik praat een 10 minuten gesprek met zo'n jongen, met die leerling. En dan zou ik s'avonds ook het hebben. De telefoon die bloot in de auto. Zodra het uitstaat bloot de telefoon in de auto. In de auto moet bellen. Ik hel die en breng die van huis op 1 voorwaarde. Van, ik ben jouw zoon bij die. 1 minuut jouw zoon is Henk Vat. En dat gaat heel best. Als het ook maar die jeugd, maar die jongen. Ik heb soort met jongen werk. Hier in het jongen werk, ik was het die eerste. Maar als je goede afspraken maakt, dan moest de wederzijds doen. Je moest dan niet jouw zoon bij, weet je wel. En dat werkte perfect. Ja. Nou, als je er zo moet praten, mis je dan het werk net? Collega's wel natuurlijk. Dat is, nou, jij hebt 50 in de bouw werkt en die jongens zitten nog wel in, dus kan wel eens een bak koffie halen, you know? Dus dat wel. Maar nee, ik ben in het hier ben ik nog net op een zaak geweest. Nee. Ja, maar drokte van bij de zoon natuurlijk. No? Ja. We moeten nog maar even aan de slag, want anders droeg het al je wat op, hè? Nou ja, de keer wordt hij hier, hè? Maar als je het over het netjes aan, nou? Ja, zeker. Nou, ik zoek ze nog een hele noffige dag. Het zal wel lukken. Het water erbij, haast niet meer denk ik nog. Het gas is droog dus. Die ochtend man. Ja, geweldig. Nou, man. Hey.